Vandaag was het een kille en regenachtige dag. De komende dagen staat er veel minder regenwater op het programma, en ook de temperaturen lijken weer wat te gaan herstellen. In het oosten van Nederland is het afgelopen etmaal tientallen millimeters aan regenwater naar beneden gekomen. Onder andere in de achterhoek. Nou, zo nat wordt het de komende dagen niet. Maar een enkele bui blijft mogelijk. Die regenstoring van vandaag is alweer in verzwakte vorm terug te vinden boven de Duitse bocht. Daar valt nog wel wat regen. In Nederland is het aan het begin van de avond droog. Maar er zitten nog wel buien. Verder zuidwaarts in Frankrijk in de veel warmere lucht, onweersbuien. En ook in het zuiden van Duitsland en tegen de Zwitserse Alpen aan de Onweersbuien actief. En die komen naar het noorden, maar in hun reis richting het noorden zie je dat de intensiteit afneemt. Het zuiden van Nederland krijgt daar morgen misschien nog wel wat van mee, maar in grote delen van het land lijkt het dinsdag in ieder geval droog te verlopen. Met zowaar ook af en toe zonneschijn. Misschien dat we vanavond ook wel af en toe de zon zien doorprikken, met name in de zuidelijke provincies, want de meest dikke bewolking hangt nog in het noorden. Daar kan nog een laatste spat vallen, met name aan het begin van de avond. Vannacht, dan is het overal droog. Volgen een aantal opklaringen. Bij een wat wegvallende wind kan het in het noordoosten plaatselijk afkoelen tot iets onder de 10 graden. Morgen, met regelmaat de zon die doorbreekt. Op veel plaatsen een droge dinsdag. Maar in het zuiden van het land, daar komt in de loop van de middag wat meer bewolking opzetten en kan dus een enkele bui doordringen vanuit België. Maar ook dat zijn lokale buien, ze zullen niet al te heftig uitpakken. Temperaturen bij dat alles 17 tot 19 graden en dat alles dankzij een noordelijke wind die langs de Zuid-Hollandse en Zeelse kust in de middag misschien nog even weet aan te trekken tot windkracht 5. Komende dagen valt er niet meer dan een lokale bui. De buienkans neemt wat toe, met name op zaterdag. En de temperaturen gaan weer wat omhoog. We gaan richting 20 à 22 graden richting het weekend. Fijne avond.